Ellie, vertel de commissaris dat ik Rex bijna op het oog heb. Oh, wat schattig. Frank? Ja, ik pas op de requisitiebalie zolang Ellie er niet is. Dus je hebt een oogje op Rex? Nee, ik bedoel dat ik hem bijna kan arresteren. Ik weet waar zijn bende vanavond naartoe gaat. Waar dan? Het bouwterrein bij Paradise Sands. Ik ken de voorman daar. Albert Spindelerauta. Hij heeft mijn huis weer opgebouwd nadat ik mijn huis had opgeblazen toen ik mijn huis wilde opknappen. Wist je dat je geen elektriciteit moet aansluiten op je badkuip? Ja. Maar goed, ik neem de plek in van een van Rex' mannen tijdens een klus daar. Kun jij dat aan Ellie doorgeven? Jazeker! Weet je zeker dat de stroom uitstaat? Ja, het licht in de stoppenkast staat op rood. Oh, trouwens. De dokter vertelde me vanochtend dat ik kleurenblind ben. Bist du dom of zo? Maar snel, breng hem naar de heli. Ik bedoel het ziekenhuis. Wie gaat zijn dienst nu übernemen? Ik niet. Ik heb al plannen. Nee, Maar ik niet. Wat dacht je van mij? je gaat een waterleiding leggen. Niet de Weltredder, domkopf. Ja, best. Maar du brauchst ihn overal. Jij daar. Geef hem je kleding, je helm en je hamer. Wow, is wel goed. Ik zoek zelf wel wat. Hey, verplaats dat Fahrrad. Zet hem maar bij die Pylon en zo. Nu moet ik erachter komen wie mijn contactpersoon hier is. Ga door die deur. Schnell. Heb je kein breekijzer? Hey, repareer die stoppenkast voordat nog iemand zich bezeert. Ben jij dat, Jimmy? Ik heb een boodschap van Rex. Hij wil dat je hier een hijskraan steelt. Ik moet gaan. Dat was kort maar krachtig. Ik heb zin in een bakkie pleur. Je mag die kist best kapot slaan. Hij is vervangbaar. Ik heb pijn in mijn rug van al die stenen die ik moet sjouwen. Wil je wel vanuit je knieën? Nee, vanuit een bak met stenen. Ik smacht naar een goede kop koffie. Die poort moet nodig vervangen worden. Hoorde je niet hoe die rammelde? Die stoomwals was leuk. Maar heb je niet iets groters waar ik mee kan rijden? Zoals,
Een ijskraan bijvoorbeeld. Alsof ik jou met een hijskraan zou laten rijden. Bedankt. Laat maar eens zien dat je een echte bouwarbeider bent. Repareer die takel daar. Een andere softie heeft de onderdelen in dat zwembad laten liggen. Ik weet niet waar ze het over hebben. Ik gebruik al jaren dit drillboor en ik heb nog nergens last van. Ik zou best architect kunnen zijn. Je hoeft alleen maar huizen te tekenen. Dat deed ik al toen ik 5 was. Als we nou minder koffie drinken en meer werken, dan zijn we ook veel sneller klaar met deze projecten. Ik sla steeds op een duim met mijn hamer. Ik ga het anders proberen. Op het been slaan bijvoorbeeld. Gaat een project? Nou, de eerste verdieping ging fantastisch. Maar de tweede verdieping was te hoog gegrepen. Heb jij die onderdelen al gevonden? De voorman doet me aan iemand denken. Zoek de onderdelen. Ben ik de enige die hier aan het werk is? Is het moeilijk? Dat spijt mij heel erg. Jij wilt toch die hijskraan besturen? Ja, ja. Ga dan door die deur daarboven. Wie heeft die muur daar gebouwd? Idioten! Ruim hem uit de weg met explosieven. Kom op, je kunt toch wel een simpele opdracht uitvoeren? Niets meer te melden? Goed. Oh nein, de lift doet het niet. Repareer de stoppenkast erboven. Vandaag heb ik mijn helm wel opgezet. Ik voel nog steeds waar ik die steen in mijn kop kreeg.
Weet jij niet hoe een lift werkt? Doof dat vuur en... Waarom staat dat gebouw überhaupt in de fik? Welke idioot heeft dat gebouw in brand gezet? Kan ik zeggen dat ik geen koffie lust? Straks ontslaan ze me omdat ik liever thee drink. Mijn neef is ontslagen bij de politie omdat hij geen donuts lust. Of misschien kwam dat doordat hij een computer had. Draai de gaskraan dicht. Gebruik je spierballen. Kun je niet eens de deur openbreken? Waar ben je? Oh, kom op. Er moet hier toch ergens een reserve zijn? Kan ik ergens mee helpen? Ben ik bang van niet. Ik heb de sleutel van het poorthuisje laten vallen en de waakhond is ermee vandoor gegaan. Kun je die sleutel niet gewoon terugpakken? Ja hoor, tuurlijk. Oh nee, wacht. Ik wil graag mijn beide handen houden. Als ik mijn lunch nou nog niet op had, dan had ik die hond wel uit zijn hok kunnen lokken. Ik hoop maar dat deze klus me dichter bij Rex brengt. De sleutel! Jij hebt me uit de penarie geholpen, makker. Kom op! Gebruik de sleutel om het poorthuisje open te maken. Ah, daar ben je. Wat? Hoe ben jij? Ik ben niet Albert. Ik ben Werner, zijn tweelingbroeder. Oh. Ha, ik dacht dat je er anders uit zou zien. Dus, jij wilt een hijskraan besturen, hè? Ja. Dan moet je er eerst een bouwen. Oh. Bouw die hijskraan. Voor dat superbouwsel heb ik een hoop stenen nodig.
Dus jij denkt dat je een hijskraan? Rijd die hijskraan naar dat gebouw. Snel! Gebruik de hijskraan om die pijpen op te tillen. Leg ze in de goede geul. En jetzt de rest. Moet je ergens heen? Maak je geen zorgen. Ik kom terug. Hopelijk vind je het niet erg als die hijskraan er straks niet meer is. Want ik ga hem gebruiken om Rex op te pakken. Met de hele sterke arm der wet. Dat was flauw. Je hebt de hijskraan, Jimmy. Mooi. Rex zal tevreden zijn. Ja, laten we hem naar Rex brengen. Waar hij ook mag wezen. Je bent zo'n grapjas, Jimmy. Wij gaan die hijskraan gebruiken om iets anders te stelen. Ik maak de poort wel open, zodat jij hem naar buiten kunt rijden. Kom uit die hijskraan, Jimmy. Oké. Geef me even de tijd. Hallo. Bedankt. Ik moet hem zo naar de sterrenwacht rijden. Blijf hier en zorg dat niemand me achtervolgt. Ik heb zo'n donkerbruin vermoeden dat er een mol in de bende zit. Nee. Jawel! Ik zie je daar over 10 minuten. Oké. Oké. Ik ben een meester in vermommen. Oh, precies vandaag mijn bril thuis laten liggen.